Dit is Rijnmond Sport, de podcast. Ja, goeiedag. Een extra editie van Podcast Sparta met drie echte Spartanen aan tafel. Onze vaste mensen aan tafel. Ruud van Os, Anton Slotboom en ook Hugo Borst hier. Leuk dat je er bent, Hugo. Hi. Ja, Anton die zat hier afgelopen maandag nog op een roze wolk. Was hij niet weggelopen dan? Nee, ik zat je, op een roze wolk. Je bleef zitten. Ik bleef ook zitten, ja. Hoe is het met jouw roze wolk? Heb je erop gezeten? Ben je nog blij? Ik ben heel blij geweest. Ja, zeker. Opgelucht. Nog dichterbij? Oké. Okay. Ja, dicht bij de microfoon. Echt, voeling houden, hè, met die microfoon. Ja. Ja, ik was heel blij met de handhaving. Omdat ik er niet op had gerekend op zeker moment. We hebben er natuurlijk heel beroerd voor gestaan. Maar ja, door die laatste reeks wedstrijden is er gewoon een ommekeer gekomen. Waar ik niet op gerekend had. Ook niet bij het begin hoor. Want we hebben natuurlijk in die 94ste minuut tegen AZ ongelooflijk gezwijnd met een, ja, volgens mij onterechte vrije trap. Onberispelijk ingeschoten. En ja, ik veerde thuis ook eventjes op. Ik heb er ook wel gemengde gevoelens over, maar daar komen we zeker ook wel over zeker te spreken. Want het is natuurlijk een raar seizoen geweest, een bizar seizoen geweest. Nogal. Wat is jouw gevoel nu een week later ongeveer, Ruud? Ja, die roze wolk is er nog wel hoor. En dat was met name omdat ik die zondag, en dat zei ik van de week ook al, zo'n geweldige dag heb gehad daar op het veld. Toen bleek de familieclub Sparta toch echt weer die familieclub te zijn. Met z'n allen daar, 2.500 mensen. De een dronken, de ander nuchter, maar wel allen met de liefde voor Sparta. Dat was een mooie dag. Daar gaan we het uitgebreid over hebben. We hadden elkaar gisteren even aan de telefoon. Dus ja. Ik heb zin om te debatteren. Ja. Ja. Over in elk geval waar jullie het allemaal over eens zijn. De mooiste club ter wereld. Daar gaan we het over hebben. Over Sparta. Eens. Wat ook mogen gebeuren. Alles over Sparta. Want een klein beetje achtergrond toelichten in deze podcast zijn we wel eens kritisch ook op elkaar geweest. Jij een beetje op Hugo, Hugo ook op ons een beetje, maar met name ook op de clubleiding van Sparta heb je kritisch uitgelaten. Nou, op jullie niet zozeer, op Ruud en zeker ook op de clubleiding. Ik ben scherp, dat weten mensen ook wel. En ik ben ook heel scherp op de algemeen directeur geweest. En, een oelewapper heb je hem genoemd. Ach ja. Ik vlieg af en toe uit de bocht, maar op dat moment meen ik het wel. En over het algemeen, als je mij nu vraagt van ben je blij dat hij er nog zit? Nee, ik ben niet blij dat hij nog zit. En dat kan ik ook wel uitleggen. Wat is jouw grootste ergernis dan? Nou, ik vind dat hij een dubbelfunctie bekleedt. Hij is financieel directeur en algemeen directeur. We weten allemaal, Vloed, Pastoor hebben ook dubbelfuncties gehad. Daar rust gewoon geen zegen op bij Sparta. Ik vind ook dat Manfred de kwaliteiten mist om algemeen directeur te zijn. Hij is bepaald geen people's manager. Ik ken veel mensen die met hem hebben geclashed. Ik vind eigenlijk ook als je die dubbelfunctie hebt, dat is gewoon niet handig. Je komt dan altijd in conflict met jezelf. En ik vind dat hij een te innige band heeft met onder andere Ruud van Os van TV Rijnmond, RTV Rijnmond. En dat hij ook een ideale spreekbuis heeft gevonden in Ruud. Ik vind Ruud een journalist die nou ja, niet doet waarvoor je journalist bent. En dat is helemaal merkwaardig omdat hij ad interim hoofdredacteur is tegenwoordig. En volgens mij solliciteer je ook naar de functie van hoofdredacteur. Absoluut. Ja. En dan denk ik van, als jij genoeg informatie hebt over de club, dan moet je ook alle informatie gebruiken. En hij spreekt het woord van Manfred Laros. En ja, dat is erg gekleurd. Doe je dat echt? In jouw optiek? Nou, nee, ik praat met Manfred Laros, dat ontken ik zeker niet. Ja, maar dat geeft ook niet. Ik praat ook met Henk van Stee. En ik na lang aandringen. Hij heeft je vaak gevraagd om eens een keer langs te komen. Nee, ik heb toen Henk nog in functie was heel veel contact met hem gehad. Dat is daarna minder geworden. En inderdaad, een aantal weken geleden hebben wij in Van der Valk Blijdorp gezeten. Hebben we gesproken. Dat was een goed gesprek. Ik heb ook helemaal geen hekel aan Henk van Stee. En als we elkaar tegenkomen is er niets aan de hand. Alleen, ja, er zijn dingen gebeurd in het verleden, ook toen hij nog in functie was. Met name zijn optreden hier in de hal tijdens de opname van FC Rijnmond. Waar het best wel, vind ik, fout is gegaan. Doordat Henk een aantal dingen heeft gezegd die een eigen leven zijn gaan leiden. En zoals? Noem eens wat. Hij zei toen dat bijvoorbeeld
In het persbericht van Masuras stond dat hij Champions League had gespeeld. Dat klopte niet. En toen zei hij, ja, dat was een geintje. Ja, dat pikken supporters niet. Want die zijn daarbij dus een beetje door de club in de maling genomen. Hij zei toen ook dat spelers die... toen ik zei, joh, zo slecht gaat het niet met de opleiding. Want er zitten nog steeds jongens uit de jeugd in nationale teams. Ja, die bondscoaches die roepen maar wat op. Die kijken daar niet eens naar. Dat zijn opmerkingen die op de opleiding natuurlijk verkeerd vallen. En een eigen leven gaan leiden. En ja, dan graaf je een beetje je eigen graf. Maar als jij dan verder zou gaan informeren bij de jeugdopleiding. Ja? De mensen eromheen. Je gaat ook informeren bij scouts van Feyenoord, Ajax, Utrecht. Dat laatste heb ik niet gedaan. Nee. Maar bij Sparta heb ik natuurlijk wel geïnformeerd. Ik heb niet scouts van Feyenoord, Feyenoord en Utrecht. Nee. En je hebt ook gezien hoe ze voetballen. Ik ga wel eens kijken daar. Heb jij ook gezien wat de standen zijn? Ja. Heb je ook gezien waar de onder 18 staat? Het gaat heel erg slecht met de jeugdopleiding. Ja, ja. En het komt ook wel omdat we leeggeroofd worden. Precies. Ja. En ik heb net nog eens even geïnformeerd. Het valt nu reuze mee. Maar toen dacht ik van, waarschijnlijk is er niks meer over. Nee, we zijn aardig leeggehaald. En daar is ook op geanticipeerd. Hè, door een deal met Ajax te sluiten. Daar krijg je er in ieder geval nog wat geld voor. 3 ton, ja. En we staan er zeker qua jeugdopleiding niet briljant voor. Maar daar moeten we het wel van hebben. Want ja, zeker. We stoppen daar, Ruud, ontzettend veel geld in. 1,5 miljoen per jaar. Ja, ja, iets meer volgens mij. Ja, ik vind dat veel geld. Bij Ajax doen ze 13 miljoen. Bij Feyenoord 5,5 miljoen. Maar als je percentagegewijs kijkt, hebben wij een van de duurste jeugdopleidingen. Als je dan weet dat je wordt leeggeroofd, dan kun je overwegen om het eens anders te doen. Ja. Om misschien een deel van dat budget te steken in scouting. Of in, dat vindt Henk van Stee, in de salarissen van spelers. Hè, want wij zitten nu, daar wordt al over gediscussieerd door Henk van Stee en Manfred Laros. Iets tussen de 4,3 en de 4,8 miljoen. Aan spelersbudget heb je het over. Ja. Voor de A-selectie. Maar Manfred rekent daar dan weer het tweede bij mee. Ik ga me daar niet verder aan. Ik vind het onbelangrijk, want je moet op 6 komen. Je moet op 5,5, 6 miljoen euro komen. Dan ben je gewoon verzekerd van met een goede technisch directeur, met een goede trainer. Dan ben je verzekerd van altijd in de Eredivisie. Daar heb je gelijk in, dat onderschrijf ik. En dat onderschrijft het bestuur van Sparta ook. Want in september 2019 is er een vergadering geweest waarin dit plan is ontvouwd. Waarin inderdaad gezegd is, we moeten naar 5,5. Weet ik van. Alleen, het lullig is, waar we heel de wereld mee te maken heeft gehad, en Sparta ook, is de coronacrisis. Dus Sparta heeft wat dat betreft even een pas op de plaats moeten maken met het groeien van het spelersbudget. Dat is dus niet zo snel gegaan als dat toen het plan werd gemaakt. Maar uiteindelijk, voor komend seizoen, gaat Sparta al naar 5,0. Dus die groei is er wel, alleen niet zo snel als in september 19. Dat noem ik wel het Van Stee-effect. Die heeft er zo op gehamerd dat nu hij weg is, er wel een verhoging heeft plaatsgevonden. Ja, dat is een aanname, dat weet ik niet. Nou ja, kijk, ik zal even zeggen, ik ben met twee mensen, ik heb heel veel bronnen, maar twee kan ik openbaar maken. Dat is Henk van Stee en dat is Leo Ruijs. Daar ben ik close mee, daar de voorzitter van Sparta. Spreek ik ook mee. Ja, en dus als ik hier dingen zeg, dan zijn dat zaken die in ieder geval bekend zijn en ook geïnitieerd zijn soms. Mag ik één ding zeggen voordat je verder gaat? Ja, alles zeggen. Want jij verwijt mij dus dat ik het woord van Laros spreek. Waarom spreek jij niet met Laros? Want dan krijg je ook zijn kant van het verhaal mee. Omdat ik hem een onprettige persoonlijkheid vindt. Ik denk dat wij clashen. Ik wil niet. Kijk, het heeft ook wat te maken, dat is persoonlijk, hoe het toen gegaan is in november tussen Henk van Stee en Manfred Laros. Dat heb ik, als goede vriend, heb ik mij ook aangetrokken. Ik heb ook dat geverifieerd, hoe het exact is gegaan. En wat daar fout is gegaan, ik heb aan het begin al gezegd, Manfred is geen people's manager. Hij heeft daar op eigen initiatief gezegd dat hij namens het hele bestuur Henk een officiële waarschuwing geeft. Nou, daarbij zat Charles van der Steenen. Die wist nergens van. Ik heb het gisteren nog eens getoetst bij Leo Ruijs. Die zei, larikoek, wij vonden dat helemaal niet. Dat was gewoon een individuele actie. En dat heeft hij ook op zo'n ordinaire manier gedaan. Schreeuwend. Dat Henk is weggelopen, dat snap ik heel goed. En dat het toen nooit meer goed gekomen is, dat ligt daaraan ten grondslag. En we hebben de pech gehad dat Leo Ruijs had corona. Die kon niet troubleshooten.
Maar hij heeft dus eigenlijk op eigen initiatief, de algemeen directeur, niet gedekt door het bestuur, maar wel alsof hij namens het bestuur sprekend, heeft hij Henk eigenlijk de eerste trap buiten de deur gegeven. Nou, dat zijn zaken die ik, voor mij is altijd moeilijk te scheiden. Ben ik supporter of ben ik journalist? En vriend ook nog eens in dit geval. Vriend, ja. Nou, en dat weegt misschien nog wel het meest. Ik heb gewoon niet zo'n trek om met Manfred Laros te zijn. En bovendien, alles wat Manfred Laros wil vertellen, dat komt van Ruud van Os. Dus ik weet toch wel wat hij omdat ik dat verzin bedoel je? Nee, niet verzin, maar dat deelt hij jou mede. En jij gaat daar vrij klakkeloos mee om. Nee, daar ga ik er zeker niet. Kijk, ik heb bijvoorbeeld ter voorbereiding op deze podcast, heb ik wat cijfers opgevraagd. Maar dat zijn cijfers die ik niet zo goed kan lezen, want ik ben geen financieel... Nee. Dus ik heb een vriend van mij die daar wel in thuis is, zo goed als zo kwaad, laten kijken wat klopt hiervan. Kijk naar de jaarrekeningen. Nou, je kan niet alles uit de jaarrekening halen, maar veel wel. Dus ik laat het wel checken, want ik kan natuurlijk niet zomaar wat zeggen. Nee, dat zou ik nou zo graag willen. Hè. Ik heb een accountant, Dick Molenaar, ook een Sparta supporter. En die zou dolgraag, hij is echt beroemd, hij heeft alle onderhandelingen gedaan. Je kent hem ook, Anton. Oh, Anton zit er ook nog. Ik, ik zat de hele tijd al te zoeken naar een haakje, waar gaan we Anton in fietsen? Het is goed dat Anton erbij zit. Ik word hier ontzettend droevig van, eerlijk gezegd. Want we zaten bij roze wolk. We zitten te discussiëren, jongens. Dan moeten, ik zie hier twee kampen. We zijn een heel klein clubje. Ik heb een jaar mijn hart gemaakt voor wij Spartanen. He, we zijn een herenclub en we lossen het met elkaar op. En dat zijn we gewoon niet aan het doen. Nou, zitten we op niveau te praten. Ja, maar wacht even. Ik vind dat ook als je het niet met elkaar eens bent, ook al gaat het goed, tenminste, zij hebben we ons gehandhaafd, dan mogen we dit toch wel even deze plooi gewoon gladstrijken. En dan gaan we toch weer verder met ons leven. Ja, maar ook als je niet gladstrijkt, dat je het niet eens wordt, dan heb je het een keer uitgesproken tegenover elkaar, weet je wel. Nou, gaat u verder. Ik heb daar geen probleem mee. Maar jij hebt, Anton, een soort romantisch beeld van Sparta dat toch ook niet klopt. Want je kunt niet hebben dat 10.000 mensen eensgezind zijn. Daar zitten ook een paar tokkies tussen en daar zitten een paar intellectuelen tussen. Het is een breed veld van mensen die iets delen met elkaar. Dat is hartstikke mooi. Maar jij denkt maar dat iedereen op één lijn moet zitten. Zeker. Ik wil dat graag. Ja. Iets mooiers van gemaakt dan het is waarschijnlijk. En ik zei wat jij dan hebt gedaan een paar keer, is echt een hard inclashen. Ja. Dat is nog een hele stap verder natuurlijk. Dus we hebben toch allemaal wel een beetje verantwoordelijkheid voor de club Sparta. En jij helemaal als ons boegbeeld, of een van de boegbeelden. Nou ja, en er waren mensen die niks van Sparta weten, die schrokken zich rot. Wat gebeurt er bij jullie? Ja, maar sommige mensen zeggen ook, je disqualificeert jezelf door hem oelewapper te noemen. Bijvoorbeeld, ik laat mij dan emotioneel gaan. En dat is niet a priori in mijn voordeel dan. Dus ik zit altijd met de worsteling van, ben ik supporter? Hey. Ja, een koffiezetapparaat, maar dat gaat af en toe eventjes af. Ben ik supporter of ben ik journalist? Soms heb ik dat goed voor elkaar, maar ook niet altijd. Nee, maar jij verwijt mij net wat. Maar wat ik zo jammer vind, is jij hebt drie geweldige platforms om je te uiten. He, dat is de AD, dat is ESPN, dat is Radio 1. En wat ik jammer vind, is dat daar, nou, AD is een column, maar bij ESPN en Radio 1, dat er niemand is tegen jou zegt, ho Hugo, dit verhaal zal toch ook wel een andere kant hebben. Jij krijgt daar vrij spel. En dan ik vind dat Henry wel eens tegengas geeft. Dan laat je, dat geef je net zelf ook een beetje toe. Laat je wel eens beetje mee in je emotie. Ik ben heel open en eerlijk. Ik ken mijn tekortkoming. En ik wil graag die voor jou straks. Nou ja, die heb ik ook hoor. Maar, maar dan denk ik van ja, dit vind ik heel jammer. Want dan wordt er wat gezegd. En dan wordt er alleen maar gezegd, sowieso Hugo, dat is nogal wat. Ja, kom op Milan van Dongen. Nu moet je een kritische vraag stellen. En dat gebeurt niet. Maar daarna was Kees Kwakman wel. Die vond ik de beste. Nou, vond ik niet. Want hij had dat moeten doen terwijl ik nog aan de telefoon hing. Ja. Tot? Ja. Maar afgelopen zondag dan handhaaft Sparta zich. Ja. En dan ben je in eerste instantie blij, maar kan je toch niet laten om weer over Manfred Laros te beginnen. Nou ja, waar ik zo bang voor was, is ik ken mensen die zeiden van ik heb liever dat we degraderen, dan zijn we van hem af, want dan gaat hij eruit. Die idee had ik bij jou ook. Nou nee, zeker niet. Nee. Ik heb tegen diegene gezegd, dat moet je niet doen, want we komen niet uit die kelder. En niet in één jaar. Kijk eens wat er allemaal rondloopt. Dus als we dan maar door moeten met onze algemeen directeur, dan moet dat maar zo. Maar ik blijf er echt liever in. Nee, dat moet je echt van me aannemen. Oké, bij deze dan. Ik heb de eerste divisie al een hel ervaren. Jules zei wel eens, deel er
van leuk al die nieuwe kleuren shirts. Dat heb ik nooit, die lol heb ik er nooit van ingezien. Ja, gaat toch veel te ver om te zeggen van nou, hè, laten we maar degraderen. Kunnen we eens gewoon schip maken. Nou ja, maar ik weet niet wie dat is, maar... Het appelleert ja. aan een grote onvrede. En ik heb trouwens gisteren aan Leo gevraagd wat zijn... Want die doet onderzoek. Hè. Ik ben wel heel blij met Leo Ruijs. Die zit er nadat het fout is gegaan tussen Henk en Manfred, zit hij er bovenop. Manfred wordt echt veel beter gecontroleerd en wordt ook gecorrigeerd. Toen hij, laatst hadden jullie een podcast in Donner. En toen heeft Manfred gezegd dat het hoogste tijd werd, want er moest wat gebeuren. Daar heeft hij verschrikkelijk voor op zijn lazer gehad van Leo Ruijs. Want zoals gisteren Leo zei, dat is gewoon niet zo. Dat is onzin. Het heeft een heel andere reden dat hij is weggegaan. Nou ja, dus ik ben blij dat Leo Ruijs er bovenop zit, want dat geeft mij wat gemoedsrust. Dat vind ik een capabele man. Daar heeft Anton trouwens een beetje zijn bedenkingen over. Hè? Ja, kijk, voor ons gewone supporters is hij totaal onzichtbaar geweest. Nou, dat en heb ik ook tegen hem gezegd. Hij zit erop, maar hij zit er te laat op. Nu zit hij er bovenop en hij was onzichtbaar. En die man heeft het gewoon ook reten druk. Dat is een CEO van grote afmetingen. ICT, ja. Nou ja, dus hij heeft zich echt wel voorgenomen om nadat het allemaal escaleerde, om er bovenop te zitten. En dat doet hij nu ook. En wat er gebeurde, dat Manfred Laros dus uit eigen naam zei, namens het hele bestuur, dat heeft hem dwars gezeten. Want Leo Ruijs vindt het jammer dat Henk van Steen weg is. Ik heb ook begrepen dat de optie Fraser weg, een paar weken geleden, daar heeft hij gezegd van als dat gebeurt, dan ben ik ook weg. He, je raakt in gesprek met je technisch directeur en je algemeen directeur. En hij heeft wel eventjes aangegeven van als dat gebeurt, ben ik ook weg. Wie heeft dat gezegd? Leo Ruijs. Hij zit er nog steeds. Maar hij zit er toch nog? Nee, maar het is toch via een omweg gegaan. Die slinkse manier met eerst de assistent wegsturen, waardoor je weet dat Fraser toch wel opstapt. Maar het ging erom als ze hem direct zouden ontslaan. Dat vond je laf, hè? Heb je gezegd. Ja, slinks, sluw. Ja. Maar dat is een aanname van jou. Nee, dat is geen aanname. Jawel, natuurlijk. Jij weet toch niet wat de beweegredenen zijn. Maar jij weet toch ook dat als jij zegt tegen Henk Fraser, we gooien hem eruit, dan weet je toch hoe Rankovic in het geval. Ja. Maar als jij signalen uit de spelersgroep krijgt. Nee, luister, dat ben ik met je eens. Ja. Maar weet je wanneer die had uitgemoeten? Met de kerst al. Hij had eigenlijk niet eens terug moeten komen voor de Nooier. Ik vind Rankovic een cynische man. En natuurlijk, ik heb mijn bronnen, net als jij, in de spelersgroep. Ze vinden het een vreselijke man. Niet iedereen, maar de meesten vinden hem zuur, cynisch. Negatief. En negatief. Ja. Dus dat vind ik volkomen terecht. En de beginnend. Maar om dan de laatste vier wedstrijden Rutte te doen? Nee, dan moet je het in de kerst doen. Nee, kijk, dan hebben we het over Gerard Nijkamp. Die kwam nieuw bij de club. Die heeft de kat uit de boom gekeken. En is op zeker moment tot de conclusie gekomen. Het zit nu muur vast. Dat was vier wedstrijden voor het eind. En als je dan die signalen krijgt over Rankovic, dan kan je het zo aanvliegen. En hij heeft toen ook toegegeven dat hij wist dat hij het risico nam dat ook Henk Fraser op zou stappen. Maar hij zei, ik moest wat doen, het zat muurvast. En daar had hij natuurlijk wel gelijk in. Nou ja, het grappige is, ik geloof dat niet. Ik denk dat hij zeker weet, maar het is inderdaad een aanname van je gooit Rankovic eruit en dan is Fraser solidair. Maar dat had dan gewoon eerder moeten gebeuren. Ik denk dat Nijkamp al met goed proeven al in februari dat had kunnen zeggen. Alleen toen ging het nog niet zo slecht. Nee, maar ik denk dat Nijkamp ook diep van binnen, en ja, daar valt ook nog wel wat voor te zeggen, weet dat als Fraser weggaat, dat er dan, ja, dan kan Stijn voor die groep en dan gebeurt er misschien wat. Dat zal best in je achterhoofd spelen. Zo werkt de voetballerij. En dat is ook best wel gebeurd. Ja. Want ik ben iemand die Henk van Steen en Henk Fraser ook wel durft te kritiseren. Ondanks dat het de ene vriend en de ander, nou, daar heb ik een prettige relatie mee. Maar die hebben ook dingen niet goed gedaan, hoor. Ik hoor Ruud zelden of nooit, eigenlijk nooit over Manfred Laros iets kritisch zeggen. En dat vind ik jammer. Want bijvoorbeeld Fraser heeft mij veel te verdedigend gevoetbald. Dat is hier ook gezegd, hoor. Ik heb gesmeekt om Mijnans bij hem. Maar hij denkt anders. Nee, maar ik vind dat Manfred Laros het goed doet.
De club staat er goed voor. En ik vind de stappen die... Kijk, we moeten even oppassen... Ja, maar nu dat zeg niet... je de goede ding. Maar ik zit te wachten Luister. We moeten oppassen dat wij niet gaan doen alsof de 10 bestuursleden... Daar zat Van Stee bij, daar zat Laros bij. Alsof die andere 8 maar zaten te snurken. Er is een aantal besluiten genomen. In een 7-3 verhouding of misschien wel in een 6-4 verhouding. Het is niet dat Manfred Laros als een Ceausescu de baas is op het kasteel. Dat is natuurlijk wel niet zo. Wel in het gesprek met Henk van Stee. Van de officiële waarschuwing. Solo-actie. Van de officiële. Ja. Maar zullen we teruggaan naar waarom hij die officiële waarschuwing kreeg? Ben jij het ermee eens dat hij die officiële... Het was naar aanleiding van, van een stuk... Maar dat mag niet, want ik moet kritisch zijn op Manfred Laros van jou. Maar maar ik wacht nog deze podcast op een paar kritische noten aan het adres van Manfred Laros. Dat doen we straks. Die officiële waarschuwing die is gegeven naar aanleiding van een artikel van Dennis van Bergen in het AD. Waarin Henk van Stee niet geciteerd is. Nee, maar waarin Henk van Stee heeft gezegd dat de commerciële afdeling wel wat meer geld zou bidden. Moeten halen. En daar ben ik nou zo blij om. Hij moet het misschien niet doen. Nee, precies. Hij moet het misschien niet doen. Maar als iemand de vinger op de zere plek heeft gelegd, uit liefde, dan is hij het wel. Ja, laten we eerlijk zijn, Ruud. Doe dat intern dan. Is al genoeg gedaan, geloof mij nou. Maar wat heeft hij gedaan? Jij refereerde net aan mijn functie hier nu, hoofdredacteur AI. Als Frank Stout in de krant zegt dat hij de hoofd sales hier niet goed vindt, dan kan ik toch hem daar niet mee weg laten komen. Dan moet maar als jij dat al 7 keer hebt aangegeven, hè? Dan is het is nooit een reden om dat via de media te doen. Ben ik niet met je eens. Ik vind als jij... kijk, dat is het probleem met een technisch directeur als clubman. Die bekijkt niet alleen de komende 2 jaar, maar die bekijkt de komende 10 jaar. Henk had oud willen worden bij Sparta. En dat had ook gekund. En dat had Leo Ruijs ook gewild. En ik vind het daarbij... Schoenmaker blijft bij je leest. Hij is technisch directeur. Hij moet zich niet mengen in commercie, want dat is zijn vakgebied niet. Maar het kan wel zo zijn. Hij heeft natuurlijk op hoog niveau gefunctioneerd in Oekraïne, in Rusland. Bij topclubs, in allerlei verschillende functies. Maar niet in de commercie. Nee, maar je hebt wel veel gezien. Henk van Stee is hoofd jeugdopleiding geweest. Hij is technisch directeur geweest. Hij is ad interim trainer geweest. Henk heeft heel veel gezien, is 60 jaar... Dan heb je best een aardig inzicht en je praat ook met heel veel mensen over... Kijk, ik heb met heel veel mensen gesproken over Sparta. En dat is de kern van mijn betoog eigenlijk. Er zit meer in, Ruud. Ik hoor jou altijd zeggen, wij zijn een heen en weer. Daar komt het eigenlijk op neer. Ja. En daar zit je fout. En dat vindt eigenlijk heel veel mensen in de club vinden dat. Maar neem van mij aan... Een marketeer als Bob van Oosterhout, en ik heb er wel veel meer gesproken. Van Triple Double geweest. Triple Double, ja. Die zeggen, Sparta kan een structureel in de Eredivisie opererende club worden. Maar dan moet je zaken grondig anders aanpakken. En ik vind dat onze algemeen directeur het nog niet in zich heeft om de boel zo aan te sturen... dat de commerciële afdeling sterker wordt. Maar is het dan niet jouw taak? Je zegt net, je bent goed met de voorzitter om die Bob Oosterhout onder je arm mee te nemen naar Leo Ruijs. Heb ik al voorgesteld. Ik heb voorgesteld... Denk een goed idee dan? Ergens in 2021 was het. Leo, laten wij nou eens gaan zitten met Louis van Gaal. Met Bob van Oosterhout. Leo Ruijs. Tuurlijk Manfred Laros. Ik zou er zelf ook graag bij zijn. Maar ik hoef er niet per se bij te zijn. Maar ga potverdomme discussiëren. Louis van Gaal... Is ook een onwijze. Zal nooit een functie meer gaan doen bij Sparta. Dat is veel te hoog. Maar hij zou best kunnen adviseren straks als hij is gestopt bij het Nederlands elftal. Maar we hebben zoveel mensen die Sparta-minded zijn. Wij zijn zo geliefd. Ik heb zoveel appjes gehad van mensen die zeiden: Huug, gefeliciteerd. Wat prachtig. Ja. Je weer erin gebleven. Ook een huilende Tom Egbers. Niet huilend, maar boos. Boos op wat er gebeurt. Want Heracles is dit jaar natuurlijk ook vrij over slecht functioneren van algemeen directeur. Heel slecht geleid. Het is niet helemaal toevallig. Die worden eerst door West gewipt en nu door Oost. Zo had ik er nog niet over nagedacht. Maar om aan te geven, Sparta is zo fucking geliefd in heel Nederland. Je zegt wel iets heel interessants. Ik zeg, ga met die Bob van Oosterhout praten met Leo Ruijs. Jij zegt, in 21 heb ik dat voorgesteld. Waarom is dat in 22 dan nog niet gebeurd? Ja, dat moet je aan Leo vragen. Ik denk dat Leo druk is. Jij bent goed met hem. Wel gek, je bent heel goed met hem, zei je dus. Maar ik heb het voorgesteld, maar ik kan toch niet als die man een drukke agenda heeft. Nee. Ik bedoel, maar je zei, hij zit er bovenop. Maar waar zit hij dan bovenop? Op Manfred Laros. In de controle. Dat is ook zijn functie natuurlijk. En dat heeft hij, vind ik, behoorlijk achterwege gelaten, omdat hij druk is.
Maar dat is na november, na alles wat er misging, is dat wel heel erg versterkt. Maar zou het kunnen zijn dat onze voorzitter gewoon niet geschikt is als voorzitter, omdat hij zo'n drukke baan heeft en we veel meer verlangen als we echt inderdaad die groei willen maken? Ik weet van Leo Ruijs dat als mensen zeggen van, als ze mij niet meer willen, dan stap ik ook op. Geen enkel probleem. Denk je dat die man zit te wachten? Hij vindt het leuk. Hij zal ook een mate van ijdelheid hebben. Maar hij heeft ook niet voor niks gezegd van, jongens, als dingen te ver gaan, vrezen moeten direct uit. Ja, dan ben ik ook weg. Dus daar valt allemaal over te praten. Zeer, zeer amabele, zeer deskundige man. En zit er nu ook, ten opzichte van november, beter op. Dus ik denk dat we bij Sparta ook naar een constructie moeten. Als je ziet wie het dagelijkse bestuur zijn, het algemeen bestuur, best wel oud. Ik pleit toch wel voor wat verjonging. Ik zou best wel een frisse, fruitige dertiger, begin veertiger erin willen. Maar kan je dat concreet maken? Want het is een kreet die je wel vaker hoort. Maar wie dan? En op, en op welke positie? Nee, ik ben 60, Ruud, bijna. Ja, je ziet er jong uit. Ja, dankjewel. Ik ambieer dat niet. Ik ben wel eens gevraagd, maar ik kan dat niet verenigen met mijn journalistieke activiteiten. Je hebt wel eens gezegd dat je een goede scout zou kunnen zijn voor Sparta? Nou, dat waag ik ook te betwijfelen. 2018, maar goed, misschien een... Nou, kijk, soms overschatten mensen zichzelf. En ik heb best aardig kijk op voetballers, maar dat moeten we Sparta niet aandoen. Maar is het nou niet zo dat jouw woede op Manfred, die echt een soort van woede is geworden, zich allemaal terugbrengt tot die ene daad van die officiële waarschuwing? Nee, want het zit al dieper en het duurt al langer. Maar jij kan toch niet ontkennen dat Sparta er goed voor staat financieel? Ik bedoel... Ja, zo goed dat we van de zomer niet konden investeren. Maar dat is niet waar. Als hij nou gewoon, Ruud, een voorschot had genomen op de logische verkoop van Haroui. Dat is toch gebeurd? Dat is niet gebeurd. Dat is gebeurd. Sparta had een spelersbud van 4,4. En toen is er, omdat Haroui is verhuurd, is dat naar 4,7 verhoogd. Ruud, er was geld. Eind augustus was mocht Henk... Er was geld. 2 ton. Daar is Van Krooij voor gehaald. Nee, dat is niet waar. Er was geld. Ik heb alle inzagen gehad. Ja, ik ook. Ja, dat is een dubbele boekhouding, suggereer je dat? Ja, nou ja, in ieder geval, dit is gemanipuleerd. Dit Wouter is Burger. Niet zo. Wouter Burger. Op 30 augustus. Daar was voor transfersom in eerste instantie 5 ton voor. Ja. En na de hand is daar zelfs 7,5 ton voor. Ja, Ruud, op 30 augustus. En wat kan jij nog doen op 30 augustus op de transfermarkt? De 5 ton was al eerder beschikbaar. Nee, is niet waar. Dat is al eerder beschikbaar. Nee, nou ja, dat heeft geen zin om dan wel eens niet te zeggen. Nou ja, maar wij komen daar niet uit. Nee. Henk heeft gewoon moeten winkelen met 2 ton en voor de rest transfervrije spelers. Nou heeft hij de ontzettend pech gehad dat onze vriend Jans, een Luxemburgs international, 80 wedstrijden, die kan je rustig halen transfervrij. Als die jongen zwaar lijdt aan corona en eigenlijk de eerste halve seizoen daardoor mist, heb je daar pech mee. Van Krooij, nou, is prima. Wow. Op het einde goed, maar in het begin niet. Nee, maar hij is ook vaak niet opgesteld door Henk Vrezen. Ah, heeft wel vaak gespeeld hoor, Van Krooij. Nou, hij heeft ook op de bank gezeten. Jawel hoor. Nou. Nee, maar het gaat erom dat er was dus 5 ton transfergeld voor Burger en 6 ton salaris voor Darvalou en Burger. Nou, dat is niet gelukt. De een koos voor Basel, de andere mocht niet weg van Vitesse. En van die 6 ton zijn toen Osman en Massouras gehaald. Ik heb altijd gezegd, ik verwijt Henk van Stee dat niet. Want je kan een keer misperen, dat is helemaal niet erg. Op het laatst, dan doe je wel eens iets op videobeelden. Massouras, kut aankopen. Kunnen we heel kort over zijn. Osman, uitstekende speler. Weet je nog hoe die functioneerde tegen Fortuna? Ik dacht, we hebben het lek gevonden. Ja. Alleen boten er niet met Vrezer. Ja. Qua voetbal. De opvatting van Henk was zo fucking verdedigend. En die jongen die wilde creëren en die wilde de ruimte hebben. Die wilde vrijgesteld worden van arbeid. Nou ja, dan is dus hier iets misgegaan tussen de communicatie, zou je kunnen zeggen, tussen Henk van Stee en Henk Vrezer. Maar het helpt ook niet echt. Maar het gekke is dat Osman was goed met Henk Vrezer. Dus hier vind ik dat Henk Vrezer wat te verwijten valt. Maar het helpt ook niet als het Osman ineens naar de Arab Cup gaat. Dat is ook een beetje onaangekondigd. Dat is ook een beetje vreemd natuurlijk. Maar toen was het al mis. Toen zat hij al op de bank. Hè? Nee, toen was het al mis. Ja, absoluut. Dus dat is gewoon niet lekker gegaan. En laat ik ook vooropstellen, het ligt allemaal godsamme dicht bij elkaar. Hè. Als je kijkt wie de 8e is geworden
En wie de 16e werd. Paar puntjes, 7 puntjes geloof ik. Ja, 7 punten. Maar we kunnen natuurlijk zeggen dat Nijkamp het heel goed heeft versterkt, toch? Want als je kijkt naar de beslissingen. Ik vind Trams een goede aankoop. Verschuren, een goede aankoop. Allemaal uitbetaald. Namli is goed. Namli is goed, maar die is wel heel lang onzichtbaar geweest. Die had Stijn nodig. Ja. Maar in de beslissende fase was hij echt. Maar denk je dat Henk dat ook had gekund? Ja, dat vind ik nou echt een belediging. Hij heeft 3,5 jaar heeft hij goed gefunctioneerd. Mm-hmm. Waarom zeg je dit nou? Nou, ik ben daar benieuwd naar. Of ligt het aan het geld dat Sparta opeens geeft aan Nijkamp? Waarom zeg je dat nou? Vraag me af. Hij heeft een keeper binnengehaald. Ik noem er maar eentje. Voor niks. Die is verpast voor 5 of 6 miljoen. Hij heeft ook tegen Okoye gezegd, we zijn al bezig met Belgen. Ik weet het niet met jou. Hij is toch gekomen of niet? Dus hij heeft hem niet binnengehaald. Dat is geen beleid. Dat is een geweldige toevalstreffer. Een toevalstreffer? Oh, dat telt niet mee, toevalstreffers. Nee, maar als er dan een toevalstreffer is. Van Steen vertrekt. Nijkamp komt. Had ik me voorgenomen niet boos te worden. En dan moet ik boos worden op de supporters. Dan word je toch mij. Ja, precies. Ja. Nee, maar hoe kun je Henk zo disqualificeren? Nee, ik vraag aan jou, zijn de sluizen opengezet? Ja, op jouw openingen van jouw galerie. Maar zijn de sluizen opengezet die niet open stonden toen Henk er nog was? Dus die versterkingen die wij hebben gezien op het veld, waren die er niet gekomen als Henk er nog was? Heeft Nijkamp meer kansen gekregen? Nou ja, we weten allemaal dat het geld waar Manfred op is blijven zitten in de zomer, dat wel vrij kwam in december. Nee, de transfersom van Wouter Burger die niet is uitgegeven, die 5 ton, is naar de winter gegaan. Ja, want je kan niks kopen in de periode september, oktober, november, december. En dat wist iedereen in september al. Ook iedereen, Henk van Steen werkte toen nog, dus die wist dat hij in de winter 5 ton te besteden had. Maar waarom, Ruud, waarom neem je eind mei niet een voorschot op de verkoop van Haroui Maduko? Nou, nee, wacht even, 2 dingen. A, Haroui is in eerste instantie, dat is een regelding, niet verkocht maar verhuurd voor 4 ton. Ja, daar moet ik wel erg om lachen. Jij hebt gezegd, straks degraderen ze Sassuolo. Dan ken je toch het Italiaanse voetbal niet. Ik heb het met collega Schelvis over gehad. Die zegt, ga nou je nou geen zorgen maken dat Sassuolo degradeert. We hebben een bonusje afgesproken met Watford. Die degraderen ook. Die gaan we ook niet krijgen. En jij zegt, Maduka Okoye een voorschot opnemen. Die is pas in november verkocht. Daar kan je toch in mei geen voorschot opnemen. Luister. Dat vind ik, Henk, dat zou ik onverantwoord zaken doen. Henk wist van de zomer al met zijn contacten dat Maduka verkocht ging worden naar Engeland. Sorry dat ik het zeg. Hij wist ook dat Haroui naar Nottingham Forest ging. En dat ging ook niet door. Nee, maar hij wist ook dat Dervizoglu, dat hij die beter ging verkopen. Manfred Laros heeft gezegd, verkoop hem nou voor 8 ton. Wie heb je het nu? Dervizoglu. Even terug in de tijd. In de tijd, ja. Henk is een geweldige koopman. Hij heeft voor 8 ton heeft hij niet gekozen. Hij kon naar Turkije. Hij heeft gezegd, ik krijg hem via mijn netwerk naar Engeland. Nou, dat is gelukt. 1,9 miljoen netto, klopt. Ja, precies. Dat is als het aan de algemeen directeur had gelegen, die zich nu ook weer veel meer bemoeit met transfers, dan had hij voor 8 ton weggegaan. Daar heb ik berichtjes van gelezen. Dus het is zo dat 1,1 miljoen bijvoorbeeld is verdiend aan Dervizoglu. Door geduld te bewaren, door geloof te hebben in zijn eigen netwerk. Waar ik niet goed van word, Anton, is dat jij zegt dat Henk geen goede technisch directeur is. Hij heeft, toen hij aangesteld werd als technisch manager, heeft hij Frezer gehaald. Zeer nobel van Frezer om het risico te lopen om te degraderen. Dat is ook gebeurd. Hij heeft dat ook prima gedaan. Vervolgens zijn we het eerste jaar, Henk van Stee, Henk Frezer, zijn we gepromoveerd. We hebben ons gehandhaafd. We hebben Europees voetbal gehaald. Dat hebben ze gedaan door allerlei... Playoffs, Hugo. Playoffs, Europees voetbal. Playoffs, Europees voetbal. De wens is hier de vader van de gedachte. Hoewel, ik weet het niet, met dit Sparta in Europa... Moeten we niet doen. Maar laten we nou het vakmanschap van Henk van Stee, die zich heeft bewezen in Oekraïne en in Rusland, en als hoofdjeugdopleiding weer fan, laten we dat nou niet gaan bediscussiëren. Dat moet je niet doen. Nee, maar je mag het doen. Daar in Nederland. Nee, maar daar gaat het niet om. Het gaat erom dat na de slechte transferzomer is er wat fout gegaan. En eigenlijk komt dat allemaal terug op die ene officiële waarschuwing. Want toen ik in Van der Valk zat met Van Stee, toen begon hij daar uiteraard ook over. Daar is dus iets kapot gegaan. Ja, maar jij weet ook, ze boterden al niet. Nee, maar dat hoeft ook niet. Ruud, dat hoeft we ook moeten niet. Even, denk ik, noemen de situatie met Dolph Rox. Ja. Ja. Het was zo dat technisch manager Henk van Stee heeft eigenlijk zijn contract ingeleverd in januari 21. Hè? Ja. Dat was gewoon omdat hij niet kon functioneren. Manfred wilde hem gewoon niet technisch directeur hebben, omdat hij ook dan macht moest prijsgeven. Uiteindelijk heeft het bestuur dat er doorheen gekregen bij Manfred Laros, dat hij technisch directeur werd. Dat betekende ook dat Henk van Stee de leiding ging krijgen over de jeugdopleiding. De jeugdopleiding.
En Henk Verstee had duidelijk gemaakt aan iedereen, ik wil Dolph Rox om allerlei verschillende redenen niet continueren als hoofdjeugdopleiding. 2 weken voordat Henk officieel technisch directeur wordt, verlengt Manfred Laros, die dan nog de zeggenschap heeft, het contract van Dolph Rox als hoofdjeugdopleiding. Dat zijn streken. Dat is niet netjes. En dat heeft de club ook gewoon een ton gekost. In afkopen bedoel je? Ja. Klopt het? Dat zijn streken. Ik ken dat verhaal niet van de 2 weken van tevoren. Dat ken ik niet. Maar ik weet wel dat het contract van Dolph Rox is verlengd. Dat klopt. Ja. En kijk, daar is iets behoorlijk wat kapot gegaan. Henk was daar ziedend over. Die heeft gezegd, 2 weken voordat ik de zeggenschap heb, hij bemoeit zich eigenlijk nooit met de jeugdopleiding, want Manfred Laros gaat zelden of nooit kijken daar. Neemt hij een cruciale beslissing. En dat vind ik allemaal ook nog te begrijpen. Als we mensen aardig vinden, we beschouwen ons als een Spartaanse familie, en je wil Dolph Rox erbij houden. En nogmaals, ik vind Dolph helemaal geen verkeerde kerel, en Henk Verstee ook niet. Ja, dan ga je dat soort acties ondernemen. En daar vind ik Sparta dan onprofessioneel in. Ja, wat ik dan raar vind, en dat heeft me best wel pijn gedaan, zeg ik je eerlijk, is dat daarna men is gaan schermen met de nalatenschap van Pim Verbeek. De man die helaas ons ontvallen is, kan zich niet meer verdedigen. En over een rapport waarin zou staan dat Dolph Rox weg zou moeten, dat is niet zo. Jij gezien, dat rapport? Dat ja. Heb ik. Er stond een vraagteken achter de naam. Nee, dat is niet waar. Van Dolph. En dat vond ik echt pijnlijk. Want dan denk ik, nu gaan we over de dood van een Spartaan, die we allemaal hoog hebben zitten, gaat er een discussie gevoerd worden. Ja, die man kan zich niet meer verdedigen. Die is nou helemaal naar buiten gekomen. Maar Emiel Schelvis was de beste vriend van Pim Verbeek. Ja. Hij heeft letterlijk tegen Emiel gezegd, Dolph Rox is niet capabel om hoofdjeugdopleiding te zijn. Ja, maar als je Robert Verbeek vraagt, maar er werd gerefereerd aan een rapport, maar daar staat het niet in. Daar staat een vraagteken achter allerlei namen, die wel, nee, die niet. Nee, dat is niet waar. Nou ja, ik heb dat, dat lijstje gezien, 1,5 A4. Henk Verstee heeft dat contract, dus ik heb het gezien. Henk Verstee heeft alle informatie. Er staan 3 opties in wat je met een hoofdjeugdopleiding kan. Dat is Dolph Rox, voor- en nadelen. Een buitenstaander, voor- en nadelen. Of je schuift Ruben den Eldor, voor- en nadelen. Dat is wat Pim Verbeek heeft opgeschreven, omdat hij wist wat er leefde bij Henk Verstee. Met betrekking tot de functioneren van Dolph Rox. Dus hij heeft de 3 opties gegeven, maar hij heeft niet gezegd dat hij weg moet. En ik kan hem niet meer vragen. En dus dat vind ik zo pijnlijk. Want ik ken Pim Verbeek ook en mijn vader. Maar geloof jij Emiel Schelvis op zijn woord als hij zegt dat Pim tegen hem heeft gezegd, we moeten niet doorgaan met Dolph Rox? Ja, maar ik spreek ook mensen die zeggen dat dat niet zo is. Dat hij wel met hem door wilde. Dus dat is moeilijk. Dat is gewoon hartstikke moeilijk voor hier mij. Hier komen wij ook niet. Nee. Even een geschiedenisnoot, maar kijk, we zijn nu heel erg bezig over het nu. Maar als je de geschiedenis van Sparta bekijkt en je gaat terug naar 1886. Sparta 1888? Ook al, nee, Sparta is in 1886 opgericht, maar ten onder gegaan aan ruzie. Dus dit is ook een beetje van alle tijden. Ik droom een beetje weg, want ik zit op een roze wolk. En je moet voetbal gebruiken als supporter, omdat het je iets heel moois kan bieden. En dit gaat heel erg veel over je poppetjes. Analyseert. Ja, je analyseert de macht. Eerlijk gezegd, ik heb jou ook gehoord op de radio. Ik was feest aan het vieren na afloop, maar je was binnen 2 minuten al zo somber. Dat ik vind het eigenlijk jammer voor jou dat je zo weinig plezier nog uithaalt. Nou, als het nou mijn perceptie is dat ik denk dat als we op deze voet verder gaan, dat we over 1 of 2 jaar zullen degraderen. En dat ik de wijsheid heb opgedaan links en rechts. Ik heb 35 jaar voetbaljournalist en ik ben echt niet alleen iemand die voetbaljournalist is. Ik kijk ook over heel veel schouders mee. Ik heb vrienden in de voetbalwereld, niet de minste. En daar discussieer ik over Sparta over. Ik hoor ook dat andere mensen met Henk Verstee discussiëren over Sparta of met iemand anders. Er zit meer in Sparta en wij doen onszelf tekort. Wij maken een heen en weer van onszelf, terwijl dat niet nodig is. We zijn bijna voor de 4e keer in deze eeuw gedegradeerd. Het is onnodig. Als wij het gewoon professioneler doen, moderner doen, en je kunt best familiair blijven, denk ik, op deze schaal, maar het moet wel. Kijk, waar wij professioneel moeten zijn, zijn we amateuristisch en omgekeerd. Maar waar dan? In jouw optiek? Nou, ik vind het heel amateuristisch, het voorbeeld wat ik net gaf. Omdat Dolph Rox jou na aan het hart ligt, verleng je zijn contract. Terwijl je weet dat de man die straks in functie is, hem niet wil. Ja, dan plaats je hem voor problemen.
Maar ik ben wel blij dat nu bij de jeugdopleiding zaken zijn doorgevoerd die Henk van Stee wilde. En dat zijn de mensen die ook de nieuwe technisch directeur, die is blij met die mensen. Dus Rijsdijk doet het goed. Ja, hartstikke goed. En denk ook dat het goed is. Maar jij zegt over twee... Ja, precies. Jesper Gudde, dat wilde ik zeggen. Jij zegt over 2 jaar degraderen weer, maar over 2 jaar zitten we op dat 5,5 miljoen budget waar jij het over had. Wat jij zo gewenst had. Nou, als dat zo zou zijn, dan zou ik nu graag voor tekenen. Nou, komend seizoen zitten we op 5 miljoen. Ja, wil ik graag allemaal nog zien. Wil ik, maar goed, ik heb nu geen connecties meer, dus ik kan het allemaal niet meer toetsen. Leo Ruijs toch nog steeds? Mijn bron is opgedroogd. Maar Leo Ruijs praat je toch nog mee? Zeker. Dan heb je toch nog een bron. Dat is de hoogste dat baas. Dat zou kunnen, maar ja, ja. Maar we stijgen commercieel naar 6 miljoen. En dat heeft tot gevolg dat het spelersbudget naar 5 miljoen gaat. Nou ja, laat nou, dan zitten we, dan zitten we in de lijn van die gedroomde 5,5. Nou, laat dat dan de dure prijs zijn die is betaald door Henk van Stee, een clubman. En die heeft er eindeloos op gehamerd om dat budget zo omhoog te gooien. En dat dreigt ook te gaan lukken. Maar moeten we niet even Henk nog een compliment maken over zijn koopmansgeest? He, er wordt gediscussieerd over 3,5 jaar verkopen. He, de een zegt het is 14 miljoen, de ander zegt het is 20 miljoen. Hij heeft in ieder geval goed werk verricht. In mijn berekening is het ongeveer 13 miljoen. Goed, ik heb het 14 miljoen bruto, 11 miljoen netto. En dat is hartstikke knap. Ja, een club als Sparta. Dus ja, nee, maar ik heb ook de voorbeelden van. Ik was betrokken ongeveer van bij onderhandeling hoe dat gaat. En vandaar dat ik dat ene voorbeeldje weet, dat we Dervis Oglu niet te vroeg hebben geloosd naar Turkije, maar dat we hebben durven wachten om een club uit Engeland die met hagel schiet op dat soort jongens, die kopen er gewoon 10 van 2 miljoen. Nou ja, en dan op een gegeven moment levert dat geld op. En hij was bezig met niet onbenoemd mag blijven dan, want dat is wel ook een dingetje. Hè. Dat is vaak gezegd door Sparta, tegen supporters ook. Wij beginnen ieder jaar op min 2 miljoen. En dat wordt dan goed gemaakt met de verkoop. Nou, als je alles bij elkaar optelt en aftrekt van elkaar, dan kom je aan 11 miljoen netto verkoop in de periode van Stee. Tegenover in diezelfde periode, en dat kan je gewoon uit de jaarrekening halen, ik niet, maar kenners wel, een operationeel verlies van 11,4. Dan is het toch niet gek dat Sparta handelt zoals ze handelen. Ja, maar hij is wel verantwoordelijk, Manfred Laros, voor die tekorten, voor die verliezen. Dus die 11,4 miljoen die tegenover die inkomsten staat. Hè, Henk van Stee is verantwoordelijk voor het verkopen en het handelen. Maar als ik nou al die mensen die ik spreek zeg, die 11,4 kun je reduceren naar, dat weet ik niet of dat 0 is of 3 miljoen, maar in ieder geval die kun je reduceren, dan kun je vanaf dat moment investeren. En ik denk dat wij de blik moeten verruimen. Ik denk dat onze algemeen directeur als boekhouder, ik zeg het toch maar eventjes bij, een benauwdere, een conservatieve blik heeft op het moderne voetballandschap. Jij vergeet te zeggen dat de periode Frezer van Stee zich ook kenmerkt door corona. Wij begonnen afgelopen voetbalseizoen, of dit voetbalseizoen dan nog, met lege stadions. Het is toch niet gek dat Sparta... allemaal subsidiegeld, Ruud. De sponsoring daalde het afgelopen seizoen volgens het jaarverslag van 4,9 miljoen naar 2,9 miljoen. Ja. Dan kan je toch niet zomaar de sluis openzetten en zeggen, ja Henk, hier heb je het, ga maar, doe maar. Dan breng je toch het voorbestaan van de club in gevaar. Het is heel simpel. Als je spelers hebt met kapitaal, en dat waren Haroui en dat was de keeper, en je weet wat voor contacten je hebt, dan moet de algemeen directeur blind varen op de kennis en de kunde van de technisch directeur. Dat heeft hij niet gedaan, omdat er was geen vertrouwensband. Dat was al een hoop kapot gemaakt. Maar de twee mochten elkaar met alle niet. Respect, het kapitaal Haroui heeft uiteindelijk de club toch maar 1,2 miljoen opgeleverd. Hoezo? Nou, dat is de transfersom netto. 1,2 miljoen? Haroui, ja. Nou, daar zou ik nu even een belletje moeten plegen, maar dat waag ik ernstig te betwijfelen. Kijk, dat bedoel ik met die cijfers. Laat mijn Dick Molenaar, laat die nou eens eventjes los. Bel Dick. Nee, wel. Ja, dat zou voor mij... Dan moet je Dick even bellen als je klaar bent. Nee, maar we zouden eigenlijk een keer een podcast moeten maken met de cijfers open. Want jij noemt nu cijfers, die zijn ingestoken door Manfred. En ik wantrouw dat. Want Manfred is aan het downbashen wat Henk van Stee betreft. Hij maakt hem kleiner. Nee. Als de een zegt het is 20 en Manfred Laros zegt 11 netto, dan zal het wel ergens in het midden liggen. Het is meer. Dat kan een directeur van organisatie als Sparta zich niet permitteren. Bijvoorbeeld in de Spartaan van maart. Ach man, je kan toch goochelen met cijfers, nee, kijk, Ruud. In de Spartaan, dat is ons clubblad van maart 20, staat een lijstje met de opbrengsten vanuit de jeugd.
Henk van Steen heeft tegen mij gezegd, dat lijstje klopt. Ik zei, Henk, dat geloof ik niet. Want dit publiceer je aan je supporters, aan je achterban. Je kan toch geen valse informatie aan je achterban geven? Nee? Dan kan je toch uit, uit de jaarcijfers... Ja, maar nu daag je uit. Uit de jaarcijfers kan je dat toch halen, nou, dat dat dan wel of niet klopt? Oké, okay, maar laten we dan een keertje vragen, doe eraan mee, een onafhankelijk onderzoek over de cijfers van de transfers en over de cijfers van Sparta. Want jij neemt het allemaal maar klakkeloos aan. Nee, ik neem maar die klakkeloos aan. Maar ik neem aan. Het niet klakkeloos aan van Manfred Laros. Je hebt mijn disclaimer aan het begin gehoord. Ik ben te beperkt in mijn financiële kennis. Dus ik heb iemand ernaar laten kijken. In zover, je kan wat ja, ik zeg. Je ik kan niet. Het, je ik kan, heb er niet naar laten je kijken. Je kan niet alles uit die cijfers halen. Hè, of er nou wel of niet 5 ton voor burger beschikbaar was. Maar je kan er wel uithalen wat spelers opgeleverd hebben. Ja, en dat is ook weer discutabel. Want sommigen die krijgen verderop een bonus. En dat wordt in verschillende termijnen betaald. Dus het is allemaal heel ingewikkeld. Dat is heel gebruikelijk. En dan kan je enorm, ja, maar dan kan je enorm mee manipuleren. Want meld je het in dat jaar of meld je het in dat jaar. Ik zeg, Dick Molenaar van Allards, zet die erop. En geeft alle Sparta supporters nou eens inzage over... Waarom hebben wij dat verlies van 11,4 miljoen? Omdat we meer uitgeven dan dat erin komt. Dat lijkt me vrij logisch. Ja, oké. Okay. En zou het zo kunnen zijn dat... Ik vind het lullig om te zeggen, want ik vind Dave een schat van een jongen. Dat hij Dave van der Meer van de commerciële afdeling? Ja, dat hij misschien meer binnen zou kunnen trekken. Ik heb met mensen die heel veel verstand hebben van marketing en commercie... Er zit meer in Sparta. Ja, maar wij houden het altijd maar bij het familieclubje Sparta. Nee, ik vind dat je... Ja, je mag het opnemen ik voor Dave. Ik neem het niet op voor Dave. Zet die ramen open. Nee, dan vind ik dat jij daar een grotere verantwoordelijkheid in moet pakken. Dan moet jij zeggen van, kom maar mensen die vinden dat. Dan gaan we dat nu gewoon regelen. Want jij bent goed met Leo Ruijs. Dat is zo geregeld. Ik heb laatst ook met Leo Ruijs hier in Verhip gezeten. Dus zo bizar druk is hij nou ook weer niet. Dat kan jij ook. Zet je Bob van Oosthout erbij. Dat is wel een druk. Nou, graag. Ja, ik zal het nog een keer onder de aandacht graag brengen. Graag, het liefst morgen. Want ik wil ook dat 5,5 miljoen budget, dat 7 miljoen wordt of 10 miljoen. Nou ja, we zijn het in dat opzicht zijn we het helemaal eens. Jij bent er ook voor om de ramen flink open te zetten, om transparant te zijn. Nou, ik ben er sowieso voor Bob van Oosterhout, ben ik zo. Ja. Als hij vindt dat er ergens geld ligt, ja. Kom maar. Hij heeft alle tijd, want die loopt ook alleen maar te rentenieren. Ja. Nee, maar het is echt zo. We moeten Sparta transparanter maken en we moeten Sparta... Aanbieden externe mensen die geen rekening schrijven, want je moet nooit verdienen aan Sparta. Ik heb het nooit gedaan. Je moet mensen die kennis die zij hebben aan Sparta laten geven, want er zit meer. Nou, en als jij zegt die kennis te hebben in je vriendenkring, dan vind ik dat een soort van morele verplichting om die aan te dragen. Morele verplichting, oké. Okay. Nou, als jij nou ook nog wat vrienden hebt die er ook verstand van hebben, doen we het samen. Dat soort vrienden heb ik niet. Dat was ik zelf rijker geweest. Heb je überhaupt vrienden? Ja, jij toch? Dus wat Hugo net zegt, dat heb je ook altijd gezegd, hè, Anton. Jij vindt ook dat er zeker, meer uit Sparta ja. te halen maar valt. Waar baseer jij dat dan op? Op basis van dat Hugo dat zegt? Of? Nou ja, ik zit daar op de tribune sinds 1989 en ik zie de hoofdsponsor steeds minder en minder worden. En mijn gevoel... In geld of qua naam, bedoel je? Qua naam. Dus van de Efteling is het alleen maar minder geworden. Ik heb nul zicht op budgetten en cijfers. Maar je voelt wel... Dat vind ik wel een gevaarlijke uitspraak. Dat mag, hè, als supporter. Daar ben ik voor. Daar heb je me hier voor neergezet. Nee, dat vind ik je te makkelijk. Ik vind je streng altijd voor Anton. Je hebt Anton echt weg. Ja, dat moet je niet doen. Je moet liever zijn voor Anton. Ik heb ook excuses aangeboden. Ja, precies. Nog een keer. Dat zie je. Nee, maar dat zie jij toch ook wel. Dat Sparta, de potentie van Sparta, het is de tweede club van heel veel mensen. Dat blijkt ook uit die onderzoeken die gedaan worden. En je ziet dat niet terug op het shirt. De laatste keer dat we dat zagen was Centric. En Centric was direct weg toen ze weg konden. Ja, toen ik zie de sympathie van Sparta 1000%. Dat zie ik. Maar ik zie ook dat we in een stad zitten waar nog een ander clubje in een vijver vist. Ja. En daar hebben wij toch ook last van? Maar weet jij hoe de sponsor die we nu hebben... Ik heb die man gesproken. Hoe heet dat? DNS Vastgoed. Ja, die heeft zelf de telefoon die gepakt. Die heeft zelf de telefoon gepakt. Ja, maar dat maakt er niet uit. Toevalstreffers moet je ook mee rekenen. Ja, we zijn iets te veel MKB. Had het niet zo moeten zijn dat Dave ergens een hengeltje had uitgegooid... tot Schiedam had gereikt en die man had bereikt? Misschien wel, maar er zijn, ik noem al 10.000 bedrijven in deze regio. Misschien was Dave aan DNS Vastgoed. Dat weet ik niet. Dat is aanname, nog niet toegekomen. Nou, maar ik vind het niet erg dat mensen bellen. Maar ben je met me eens dat het onderzoeken waard is om die commerciële afdeling nog beter te maken? Dat zal Want jij vindt ze goed, ik vind hem niet. Nee, dat zei ik niet. Ik zei alleen, ik vind dat Sparta er financieel goed voor staat. Ik zei niet dat de financiële afdeling, de commerciële afdeling fantastisch draait. Alles kan beter. Rijnmond kan beter, het AD kan beter, alles kan beter. Onderzoek het, daar heb ik geen probleem mee.
Ja, nou dat de potentie onbenut blijft, dat is wel duidelijk. Nee, dat gerucht van die hoofdsponsor. Nee. We moeten het onderzoeken en dat zou de conclusie kunnen zijn. Maar je moet niet voor het onderzoek al met de conclusie komen. Ziet de wereld er anders uit? Want het gerucht van die hoofdsponsor, die grote met aanzien. Hè, dat wanneer komt hij nou? Wanneer komt hij nou? Ja, dat kan elk moment gebeuren, of niet? Ja, binnen een paar weken. Wie moeten we dan schouderklopjes gaan geven? Is dat Dave? Is dat Manfred Laros? Is dat Ruud van Os? Nee, mij zeker niet. Want ik weet niet waar hij het over heeft. Misschien moet Henk van Steen wel de hoofdsponsor. Ja, zou die makkelijk net kunnen? Net niet. Zullen we het nog even kort over de toekomst hebben van Sparta? Ja, dat doen we toch al de hele tijd? Ja, eigenlijk wel. Een beetje over gehad. Ja. Eigenlijk wel. Maar ik ben wel heel benieuwd naar jouw favoriete Spartaan van het, niet echt toekomst, maar van het afgelopen seizoen. Mijnans. Ja, Mijnans toch wel? Ja, Mijnans vind ik zo'n heerlijke voetballer. Ik zie in hem iets van Rensenbrink. Je gaat altijd referentiekader af. Waar lijkt hij een beetje op? Nou, Rensenbrink is geen Spartaan geweest, maar was wel een slangenmens. Hij kan soms haaks op de bal staan. Echt. En dan ineens dan draait hij naar binnen. En hij heeft ook zo'n fijne voorzet met rechts. Hij moet wel meer gaan scoren. Ik heb vaak discussies met mensen. Moet hij nou à la Ziyech vanaf rechts starten? Of moet hij op 10? Ik denk dat hij het allebei kan. Het is overigens wel zo dat het een haartje had gescheeld. Of hij was weg geweest. Want hij heeft de garantie gekregen dat er goede spelers bij kregen, heb ik begrepen. En als Sparta was gedegradeerd, was hij ook weg geweest. En hij was ook wel weggehaald. Maar die waren we dan voor 3 ton kwijt geweest. Maar de ons alle vier geliefde Henk Vrezer maakte maar weinig gebruik van hem. Ja, dat ben ik helemaal met je eens. Ja, het werd steeds erger. Want dat warmlopen van Mijnans, en dat is vaak voor het uitvak of voor de Dennis Neville, dat werd per wedstrijd langer. Ja. Wat Henk Vrezer goed heeft georganiseerd, is gewoon dat wij van het rechte rijtje de beste verdediging hadden. Ja. Daar ben ik stellig van overtuigd. Goede mentaliteit ook. Nou ja, ook ervaren gasten. Ik vind ook dat we de betere verdediging hebben ten opzichte van sommige clubs in het linkerrijtje. Nou ja, kijk aan. Dus dat heeft hij gewoon hartstikke goed gedaan. Maar dat fundament lag er. En daar heeft Stijn iets aanvallends aan toegevoegd. En dat is de gouden combinatie gebleken. Ja, met een enorme dosis geluk. Want ik hoorde de statisticus van dienst van ik heb het je horen zeggen. 25% ja, rendement in het afwerken. Ja. Terwijl we onder Vrezen 7,7 hadden. Ja. Ik denk, ja, daar zit het ook wel weer mee. Ja. Hey, en als jij technisch directeur zou zijn, Hugo. Wat is de eerste positie? Ga je ons vragen naar onze favoriete Spartanen? En hebben we afgelopen keer al gedaan. Nee, prima. Wie zijn dat dan? Ja, Okoye. Ja, tuurlijk. Ja, ik vond hem dit seizoen niet zo goed. Niet zo goed als andere seizoenen, maar nog wel altijd heel goed. Ja, hartstikke goed. Maar, ja. En als mens, als voetballer, ziet er geweldig uit. Het enige wat hij moet doen is beter leren trappen, uitschieten. Beetje meevoetballen. Maar dat hoeft waarschijnlijk in Engeland niet. Maar ik denk dat we hem nog wel terug gaan zien. Die gaat wel eens een keertje komen langs. Ja, jij gelooft daarin? Ja, precies. Dat hij niet op het kasteel. Nee, hij heeft ook gezegd dat hij... Dat heeft hij ook een Nederlandse, Rotterdamse vriendin. Ja, Amsterdamse, maar inderdaad Nederlands. Dat is dan weer jammer. Maar ik vroeg net, als jij technisch directeur zou zijn... Dat zou ik niet willen zijn, zou ik niet kunnen. Nou oké, maar dan stel ik hem zo. Op welke positie moet Sparta zich als eerst gaan versterken voor het nieuwe seizoen? Op welke positie? Nou, ik wil nu heel graag... Maar ja, Maurice is ook een trainer in het verlengde van... kijk, ik heb VVV heel veel zien spelen... Daar ben je af en toe ook niet heel erg vrolijk van, hoor. Maar ik kan ermee leven als Spartaan om met lelijk voetbal erin te blijven. Dat zeg ik altijd. Maar het oog wil ook wel wat. Dus ik wil wel even 8 keer per jaar gewoon een knallende wedstrijd. 3 overtuigende uitzegers. En 4 hartverwarmende thuisoverwinningen met minstens 2-3 doelpunten verschil. Als wij 7-8 wedstrijden oogstrelend voetballen en voor de rest... op zijn Vrezer, Stijns, verdedigend erin blijven... dan ben ik een gelukkig mens. Lijkt mij duidelijk dat hij de kans in Verschuren moet proberen te houden. Ja, Vrezer wil de kans meenemen naar Utrecht, hè? Oh ja? Ja? Ja. Dus dat is dan slecht nieuws. En Viergever, die was blijkbaar ook in de run. Die gaat ook naar Utrecht. Maar die gaat ook naar Utrecht. Jammer, dus, ja. Ja, Henk de Spartaan zit ons een beetje dwars. Ik denk dat Viergever komt nog wel een keer terug. Maar ja, dan is dan waarschijnlijk als hij uitgepoept is bij FC Utrecht. Als hij echt niet meer kan lopen. Ja, nou, misschien krijgen we Strootman nog wel terug. Ja, hoe heeft hij het gedaan bij Cagliari dit jaar? Ja, die moet dan wel enorm terug in zijn salaris. Ja, maar die heeft dan zoveel. Die kan de club kopen, man. Gewoon gratis. Ja, dat zou mooi zijn. En een jongen als Bart Vriends? Gewoon proberen te houden op het kasteel? Ja, Bart zie ik vaak, want die frequenteert hetzelfde café. Hij zit er verdomd vaak, maar hij zit wel op zijn computer te werken, dus dat is prima. Ja, ik weet niet. Hij wil graag blijven, maar hij zegt, als er een mooi avontuur voor mij, dat is mijn droom. Ja, een avontuur in Amerika. Maar MLS. Ik denk dat ze de aanbieding van Sparta, ja, volgens mij kunnen ze daar uitkomen.
Maar ja, als hij een avontuur... Ik weet niet wie er voor hem bezig is, eerlijk gezegd. Dus dan zijn we hem kwijt. Ik ben wel benieuwd. Ik vind het een fijne gozer. Ja, zeker. Ik ben wel benieuwd wat er overblijft van dit team. Want er gaat natuurlijk een heleboel veranderen. Namli is weg. De Kams, Utrecht. Okoye is weg. Okoye is weg. Wat blijft er over? Maar Ruud, zo gaat het altijd. Jawel, maar... bij elke club. Kijk, ik denk dat we niet door willen met Beugelsdijk. Denk ik. Nou ja, ik heb er moeite mee gehad dat hij in opspraak is geraakt. En het is niet bewezen, dus... Bij die huldiging, hij noemde jou nog, maar ik kon het niet goed verstaan wat hij zei. Oh. Heb je dat meegekregen? Nee. Volgens mij zei hij, is Hugo Borst hier. Dat zei hij, inderdaad. Ja. Okay. Maar waarom zegt hij dat? Ja, een beetje verneinig was het. Nou, omdat ik denk omdat hij niet blij was met de uitingen van Hugo, denk ik. Nee, dat kan, maar nou dat mag. Ja, goed, ja. Ik vind hem als voetballer zeer geslaagd. Klinkt raar, maar hij doet wat hij kan. En als hij erin kwam, zowel onder Frezer als onder Stijn, heeft hij het elftal bijna altijd sterker gemaakt. Ik herinner me nog alleen een AZ-Sparta was hij waardeloos. Eigen goal. Maar hij heeft ook wat privé-sores gehad, dat niks te maken heeft met dat vermeende gokken. Dus hij heeft het persoonlijk moeilijk gehad. Maar ik vind als Sparta-supporter, ik wilde gewoon niks te maken hebben als spelers in opspraak raken. En ik ben blij voor hem dat het niet bewezen is. Maar ik vind het een hele ingewikkelde voor de technisch directeur. Dus daarom alleen al ben ik blij dat ik geen technisch directeur ben. Aan het einde van deze podcast, hè, Anton. Ja. Jij dacht een beetje, nou ja, dit gaat vuurwerk worden. Moet ik er tussenin gaan zitten om de klap op te vangen? Maar... ja, ik had hem een stoel gevraagd die naar beneden zou zakken, zodat ik weg kon lopen. En die heb ik niet gekregen, dus ik zit hier nog. Nou, de meeste vuurwerk ging richting jou. Ja, precies. Ja. Ik ben boos op mij geworden. Ja. Terwijl ik eigenlijk een feitelijke vraag wilde stellen. Maar dat maakt niet uit. Ja, wat wil je weten? Nou, nee, dat ging erover dat jij in twijfel trok of Henk van Steen nou wel een goede technische directeur. Nou ja, kijk, we hebben het heel veel over Van Steen gehad. Nee, maar te weinig over Nijkamp. Dankzij de spelers die door hem zijn gehaald, zitten we hier in de Eredivisie. Je kunt... ja, maar dat is niet helemaal waar. Ik vind dat ook Frezer en Van Stee hebben hun bijdrage geleverd. Van Stee heeft natuurlijk wel heel veel ballen gezet op Wouter Burger, die we dat seizoen daarvoor eigenlijk niet echt gebruikt hebben. Nou, dus maar Wouter Burger was echt wel een verbetering geweest. Ja, dat je de pech hebt dat er ineens een geld... Basel, hè? Ja. Darvalou is gedegradeerd, dus dat had dan ook misschien het verschil niet gemaakt. Nou, dus die had ik beter gevonden dan Dalmau. Wij zitten nu nog een jaar opgescheept met Dalmau. Ik weet het niet. Nee. Ruud? Nee, ook helemaal onzichtbaar tijdens de huldiging. Ja, dit zijn van die voetballers, en daar heb je er veel van in Nederland. Dat als het lekker loopt, pikken ze lekker aan. Maar dit zijn niet voetballers die een slecht elftal over een doodpunt heen. Ik vind het leuke van dit Sparta is dat het toch een vechtploeg is. Ja. Wij zijn er toch ook ingebleven, ook voor Stijn al, dat we toch gesprokkeld hebben op mentaliteit. Kijk, Henk Vreese zette altijd in op dat gelijke spel. En dat is heel vaak dan net niet goed gegaan. Maar we hebben wel 11 gelijkspelletjes gehaald. Als je dat vergelijkt met die onderste ploeg. Ja, de meeste, veruit de meeste. Dus daar hebben we wel ook gesprokkeld. En we hebben best wel pech gehad. RKC laatste minuut. Maar als je nou... Het heeft zo dicht bij elkaar gelegen. Ja. PEC en Willem II eruit. Nou, Willem II... Ja, dat vind ik eigenlijk wel beroerd. Die stonden nog hoog in het linkerrijtje aan het begin van het seizoen. 16 punten na 7 wedstrijden. Ongelooflijk. Ja. Maar het was een krankzinnig eredivisiejaar. Wel een ontzettend leuk eredivisiejaar. Zelfs bovenin, want ja, feitelijk gaat voor ons natuurlijk altijd om wat er onderin gebeurt. En dat vond ik echt zinderend. Ik heb ook Perez horen zeggen dat hij ontzettend geniet van de strijd onderin. Nou ja, wat er nu gebeurt ook met ons aller Excelsior. Ik had die arme Tom aan de lijn, Egbers. En ik had hem al gewaarschuwd. Die is voor Heracles. Ja, ik had hem al gewaarschuwd van daar moet je je niet op verkijken. Want dat zijn gewoon, als ze in een positie zitten dat ze eigenlijk niks hoeven... Gaan ze altijd presteren. Ja. Ja, en het voordeel ook van volgend jaar voor de Spartanen is dat je Volendam erbij hebt en Emmen. Maar ook RKC, Cambuur, Go Ahead, NEC. Ja, het hele rechte rijtje vult zich zo wel vanzelf. Het voordeel voor de Spartanen is ook dat we gras hebben. Ja. Met dank aan de familie Nolet uit Schiedam. En dat Ajax dus genegen is om weer spelers aan Sparta te vuren. Nou, de band tussen Ajax en Sparta is er. Dus laat Nijkamp daar goed gebruik van maken. We gaan hem beoordelen over een half jaar. Ik kan hem nog niet beoordelen. Ik geef hem zeker de voordeel van de twijfel wat die twee middenvelders betreft. Goed gedaan. Ik hou van die mannetjesputters. En Verschuren bleek ook nog lelijk te kunnen stiften. Ja. En diep te gaan. Mooi weggestoken door Namli, dacht ik. Ja. Twee keer. Ja. Ik ben heel nieuwsgierig wat hij ervan gaat bakken deze zomer. En weet je wat het is? Sparta blijft altijd bestaan. En soms vallen er technisch directeuren om en mensen om. Maar ons aller Sparta overleven we natuurlijk nooit. En laten we hopen dat we tot in de eeuwigheid blijven bestaan.
Maar ik zal Sparta wel altijd heel kritisch blijven volgen. En ik denk dat we als supporter, dat je dat recht ook hebt om dat te doen. Maar journalist moet je dat ga je dan wel door met het Manfred Laros besje? Waar je dus nu al meer dan een half jaar mee bezig bent? Of houdt dat nu op? Nou, ik zou een wedervraag willen stellen. Ik moest nog wat negatief zeggen. Precies. Nou ja, wat ik Manfred heeft gezegd is, ik vind dat in die periode dat Henk nog bij Sparta zat, dit was een ongeluk wat je van een kilometer van tevoren zag aankomen. En dat ik heb gezegd, dit is onwerkbaar aan het worden. Hier moet wat gebeuren. En dat heeft, vind ik, te lang geduurd. Maar wat is hier negatief dan aan voor Manfred? Nou, dat ik vind dat het te lang op zijn beloop is gelaten. Dat er dus eerder iets aan de situatie gedaan had moeten worden. Dat is negatief voor Leo Ruijs, de voorzitter, toch? Die had daar toch boven. Nou ja, dat zijn 10 volwassen mannen in het bestuur. En als blijkt dat in dat bestuur van 10 er 2 het niet met elkaar kunnen vinden, dan hebben die anderen achter ook een verantwoordelijkheid. En dat is ook niet werkbaar, Ruud. Een bestuur van 10 man. One tier board. Dan moet je gewoon kleinere, kortere lijnen. Maar daar wordt over nagedacht, toch? Dat weet jij ook. Dat weet ik ook. Want er gaat wel wat veranderen. Dat zo zei Leo het wel. Er gaat echt wel wat veranderen. I keep you posted. Maar een antwoord op mijn vraag. Ja. Het Manfred Laros besje is hierbij ten einde. Of ga je daarmee door? Want ik vind wel... Nou, ik zeg wel heel eerlijk dat ik een gat in de lucht spring als er een club komt die hem ophaalt. Maar dat is niet gebeurd. En dat is voor mij ook wel een maatstaf van, als hij zo goed zou zijn als jij beweert dat hij is, dan was hij al lang opgepikt door FC Twente. Ja, dat is niet helemaal waar, hè? Want hij is in gesprek geweest in Den Bosch en hij heeft met NAC gesproken. Dus er zijn altijd kabels op de kust. Ze hebben hem toch niet genomen. En de bond hangt er ook altijd boven, dus er zijn wel allerlei Ik vind niet hoe goed een directeur is, wil ik niet afmeten aan hoe lang die bij een club zit. En als hij te lang bij een club zit, is hij blijkbaar niet goed genoeg. Maar jij hebt er mede met jouw uitvallen voor gezorgd dat er een bepaalde sfeer is blijven hangen, terwijl Sparta eigenlijk maar Ruud, gewoon verder ik reageer wilde. Ook op de eenzijdige berichtgeving van Sparta, die via jou bedenkelijk is. Nee, dus maar ik dat, moet dat, soms wel tegen dat is niet waar. Geven. Ik heb naar beide kampen geluisterd. Ruud, we hebben het nog niet gehad over het onderzoek. Dat was een schandalig stukje journalistiek van jou. Ja, ik heb me natuurlijk voorbereid op deze uitzending, want ik wist dat je daarmee schandalig zou komen. Schandalig. En waar is het vervolg? Dachten we dat we aan het eind waren, Anton? In het Algemeen Dagblad, de krant waar jij voor schrijft, heeft 2 jaar geleden een stuk gestaan over de jeugdopleiding voor Feyenoord, door Mikkel Schouka geschreven, is van hetzelfde laken en pak. Van precies hetzelfde. Ja, wat heb ik te schaften met AD en Mikkel Schouka? Nou, daar verdien je geld. Dat is helemaal niet geen schande. Dus heeft dat te maken met mijn verwijt aan jou? Jij hebt karaktermoord gepleegd op Henk van Stee door te zeggen dat er 20 mensen die zich bij mij gemeld hebben. Ja, en dat is allemaal gelul en ze zijn ook allemaal weg. Ze zijn allemaal weggegaan. Nee, dat is niet waar. Waarom publiceer je niet? Omdat ik die mensen de anonimiteit heb beloofd. Zelden als het wat is een praatje pot en je hebt op een cruciaal moment heb jij rugdekking gegeven aan de algemene directeur die in de klins lag met Henk van Stee. Karaktermoord. Ik ben was een gebeld, schandalig ik ben stukje gebeld journalistiek. Door een man die ik niet kende van naam. Toen ik zijn naam ging googlen, nadat zag ik, oh, nou weet ik het, ja, heb ik inderdaad wel eens gezien. Ga Nathan Rutjes vragen wat hij van Henk van Stee vindt. Vraag het nu na bij heel veel mensen. Ik heb het gedaan. Fantastisch. Ja, er zijn mensen voor en er zijn mensen tegen. Ja, maar wat jij hebt gedaan op het moment dat Henk op zijn rug lag, 20 mensen die ontevreden over hem zijn, we zouden er nog een vervolg op krijgen. We hebben het niet gezien. Nee, Henk is toch weggegaan? Ja, maar je hebt toch aangekondigd wat er allemaal zou gebeuren en er was een onderzoek gaande. Er was toch een onderzoek gaande? Nee. De mensen wilden een onderzoek. Ja. En toen is Van Stegen vertrokken en toen was dat onderzoek toch niet meer nodig. Anonieme, schandalige journalistiek. Kan er niet meer van maken. Moet je niet meer doen. Is gewoon niet... Daar ben ik niet met je eens. Je bent hoofdredacteur straks, Ruud. Ben ik niet met je eens. Als je bent 20, straks hoofdredacteur. Als 20 mensen, dit kan je niet... Als ik de namen van die mensen weet en zij vragen mij... Ja, om mag niet ik aan de hoofdredacteur vragen of jij al die namen hebt doorgegeven toen aan die hoofdredacteur? Mag ik eens vragen? Aan onze hoofdredacteur? Als jij bronnen hebt als journalist, dan moet je met je hoofdredacteur overleggen wie die anonieme bronnen zijn. En dat is gebeurd natuurlijk. Ik ga niet over 1 nacht ijs. Ben je gek? Nou, dan wil ik dan wel eens vragen aan die oud hoofdredacteur. Dat mag je vragen. Ik maak me sterk dat het niet zo is. En het correspondeert totaal niet met, als je nu gaat navragen bij de cruciale mensen, Henk van Stee ligt fantastisch op dat moment. Nou, ben ik niet met je eens. Nee, maar dat is ranzige journalistiek geweest. Eindigen we toch nog in mineur? Nee hoor, helemaal niet hoor. We blijven lachen. Dat geeft helemaal niet. Ik ben het niet met je eens. Maar ik vind, jij moet uit een ander vaatje tappen. Als je dat soort journalistiek als hoofdredacteur, als je daar achter staat, dan ga je nog een zware pijp roken. Je hebt Johan Derksen er trouwens ook al uitgepleurd. Veel gefeliciteerd. Heb je daar al spijt van trouwens? Nee. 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 Oké. Ik heb je aan het begin van toen waren we nog jij cancelt mensen.
Nee, cancel helemaal niet, ja, mensen. Ja, je cancelt. Maar dit is ook, dit zijn beslissingen die je neemt. Niet in je eentje. Je hebt een mening, je toetst en je kijkt wat je hebt hier te maken met een directeur, met een hoofdredacteur. En dan kom je gezamenlijk tot de conclusie dat je bijvoorbeeld met Johan Derksen niet verder kan. Een fantastisch verhaal van Johan Derksen is aanleiding. Weet je wanneer jullie hem hadden moeten cancelen? Toen het over racisme ging. Wat dit ook is geen een racisme was. Dit is een... Ja, maar ja, nee, mag gewoon. Nee, maar dan had je het eerder. Je had het niet moeten doen. Je had Derksen er eerder uit moeten pleuren. Weet je, nu. Ik heb toen bij Eva Jinek ook gezegd dat je daar misschien wel gelijk in hebt. Ja. Maar dat wil toch niet zeggen dat we het daarna nooit meer mogen doen? Nee, maar wat is nu eigenlijk de aanleiding? Wat is nu de aanleiding? Leg het mij nou eens uit in twee zinnen. Ik vind dat hij slachtoffers van seksueel overschrijdend gedrag geschoffeerd heeft door een ranzig verhaal te vertellen en daar geen verantwoordelijkheid voor te nemen en geen excuses voor aan te bieden. Nou, die mensen heeft hij herhaaldelijk excuses gemaakt. Nee. Ja, nee. Achteraf wel degelijk heeft hij zeker gezegd. Niet. Als ik mensen heb gekwetst, die slachtoffers, dat is niet mijn bedoeling geweest. Op de dinsdag, woensdag en donderdag heeft hij dat niet gedaan. Nee. Dat hij dat nu van de week heeft gedaan, dat is een ander verhaal. Dat kan toch aanleiding zijn om hem weer aan te nemen? Nou, en dus hebben wij toch ook het gesprek afgesloten met hem toen de tijd van, joh, na de zomer spreken we elkaar weer. Okay, de deur is dus niet dichtgegaan. Dus dat zit in de pijplijn? Dat is na de zomer spreken wij hem weer. En dan gaan we kijken hoe de vlag er dan voor hangt. En dat vind ik een heel... Ik ben niet een regelmatige luisteraar, want ik vind de muziek, de Americana... Mooi toch? Nou, er zitten goede nummers bij, maar het is het kan ook wel weer ietsje beter. Een nieuwtje ook wel, toch dit? Nee, maar dat heeft Ruud bij Jinek ook gezegd. Ja, nou. Dus, ja die moet afwachten. Maar goed, dit niet een zoethoudertje is. Dit kan zijn. Ja. Een soort Mark Rutte. Hij heeft natuurlijk in de leerschool gezeten van de algemeen directeur van Sparta. Ja. Maar dat ene bericht van hem, dat kan toch niet zo zijn dat bij Sparta de boel ontploft op basis van een berichtje op de site van Rijnmond? Wat zeg je? Nou, dat het soms lijkt alsof er bij Sparta, en jij noemt Sparta ook groot, er zit veel meer potentie in, maar dat beleid gevoerd wordt op basis van wat die drie journalisten die Sparta volgen, zeggen. En dat zijn Sparta wordt. Er is eigenlijk geen mediadruk bij Sparta, toch? Maar zo wordt dat wel ervaren. Ze doen heel spastisch. En er wordt heel veel weggegeven aan Rijnmond, wat ik verder prima vind. Maar ik kom er dan ook af en toe eens voor uit. Maar er wordt heel erg hardnekkig gezegd, nee, we trekken niemand voor. Nou, dat is wel zo. Mag ik jullie bedanken? En dat kan ook een reden zijn om iemand te verdedigen. Je krijgt primeurtjes. Nou, maar dat val ik in herhaling. Dankjewel. Ik vond het echt oprecht fijn dat je er was. Ja, moeten we jaarlijks doen. Nou, heel graag. Even een evaluatie van het jaar. Hey, die staat erop. High five hier voor de luisteraars. Dit is ook om op beeld te zien. Anton, bedankt. Je krijgt niet uitbetaald per woord. We zijn blij dat je niet bent weggelopen. Ik zit er nog, ja. Het scheelde niet veel. Ja. Nou, er komt nog een één extra podcast met Manfred Laros en Gerard Nijkamp, Hugo. Heel goed, je kan niet wachten. Dankjewel allemaal voor het luisteren, voor het kijken. Nogmaals, dank voor je komst. En heel graag tot een volgende keer. Bedankt. Dag. Dit was Rijnmond Sport, de podcast. Meer sportnieuws op Rijnmond.nl en de Rijnmond app.